Het is alles of niet voor Piet Miller en zijn team Ares. Er moet vervast worden om te overleven, in elk geval voorlopig. Maar het begin van de wedstrijd is duidelijk voor Nijmegen. Ze zitten met scherp en via Markel Humphrey komt de Nijmegenaren op 0 voor. En Ares die kan daar net een soort voor stellen. Het rent stroef in de beginfase en ze moeten tasje door de Nijmegenaren uitrennen naar 11-2 via Brian Lang. De time-out van Piet Miller, die maakt dan een ommekeer meidje. En die ommekeer die komt stadig gewoon te staan. Mark Sanchez en dan wordt het 8-11 en dan wordt het gotje al een stuk lietser. En Ares die herpakt hem wat in de ren van dat eerste kwart. Sloepen stadig gewoon dichterbij. En de balsjes die vallen. Hier de score van Manny Adako, 13-16, dan is het weer helemaal een wedstrijd. Maar wat zullen dan barren in dat tweede kwart? Het balbezit is voor Ares en die zetten goed uiteen. Het verschil is dus Leeds en is nu nog maar 1 puntje. Calvin Chitwood voor 15-16. En dan leidt de wedstrijd weer vol slijn iepen. Maar Nijmegen zit maar scherp. Benamen de 3 punten ben goed verzorgen. Thijs Vermeulen. En Nijmegen rent uit naar 5 punten voorsprong. Maar Ares blijft in de wedstrijd. En ook daar valt dan eindelijk de 3 punter. Het is van grote afstand Todd Brown. 27-28, nog maar 1 puntje. We zitten vlak voor de eind van het tweede kwart. En daar is zelfs de eerste voorsprong voor Ares via Manny Adako. De laatste seconden van de tweede helft. En dan toch nog de voorsprong van Nijmegen. En zo moet Ares de tweede helft beginnen met 1 punt achterstaan. Maar in de tweede helft dan begint Nijmegen verpletterend. Met 2 punten op Riegen. Dit is van Brian Lang, de man in vorm. En dan is het Gottelwest zo'n verschil. Nijmegen doet dus hele goede zaken in dat tweede kwart. Zo vallen als riepe appeltjes. En Nijmegen rent uit naar een verschil van 8 punten. Ares die kan dan eindelijk wat waarom doen. Een flater van Nijmegen. En dan is het Todd Brown die het prachtig aanmaakt. En het verschil waarom brengt naar Fjouwer. Ares leeft het nog. Het kan alle keer nog, maar het werd duur balverlies. En dat betekent dat Nijmegen aan het eind van het tweede kwart toch weer een roeme voorsprong neemt. En dan maakt Ares in het laatste kwart een verschil van 9 punten goed meidje. En dat lijkt het een soort, maar niks is onmogelijk. Het kan heel goed gaan. Nog 1 keer alles of niet voor Ares. En daar is Mark Sanchez voor de ontsluitingstreffer. Ze kroepen dichterbij. Maar ze jongen nog altijd zien een achterstaan aan. Van grote afstand. Calvin Chitwood. Ja, de 3 punters. Die valt nou eens een keer vol. En dat betekent dat het gaat nog maar 3 puntjes is. En bij Nijmegen wordt het nog heel stil. Want Ares die had de gong te pakken. Die vindt meer gotten. En het is Todd Brown. Met 59-60 nog 1 puntje. En dan wordt het een echte thriller. Want waar had het langste adem? De score weer van Chitwood. 1 punt verschil. Nou in het voordeel van Ares. Het klokje tikt erop. Het jocht er goed uit voor Piet Miller. Maar het is nog net niet. En Nijmegen. Nijmegen die leidt hier een super balverlies. En daar moet Ares dan van profiteren. De stand is op dit stuit in liekwicht. 64-64. En daar kan dan de voorsprong komen. En hoe? Een fantastische score van Calvin Chitwood. Betekent mij nog 2 minuten op de klok. De voorsprong. En ook het balbezit voor Ares. Die moet het nooit bouwen. Maar diezelfde Chitwood die hier in de fout. Onopvallende fout. Balverlies. De kans van Nijmegen om weer om te komen in de wedstrijd. Het is nog goed oorlog minuut. Nijmegen op achterstaan. Maar die 3 punter valt weer goed. Weer Brian Lang. 68-60 van Nijmegen. En nou moet Ares aansluiten. Kunnen ze nog een keer door niet om komen? Dat slag het. Mark Sanchez, nog 36 tellen op de klok. Ares voor. 1 puntje. En dan komt alles aan op de laatste seconden. En die valt echt goed. Nick Oudendag. 69-70. 1 punt voorsprong van Nijmegen. Nog 9 seconden op de klok.
De time-out van Piet Miller. Het moet no barren. 8, zo'n. Er moet een schot vallen. Er moet een score vallen. Maar waar doet het aan? Waar doet het schot aan hem? Het is Todd Brown. En dan vlak voor de zomer de oertreding. En dus echt de vrije worpen. Voor Todd Brown, de man die zo goed dwaande is deze wedstrijd. 1 puntje achter. 0 seconden op een klok. Maar nog wel 2 vrije worpen. Als er 1 mist, is het in elk geval verlenging. Als er ze beide maakt, is het winst. Todd Brown. En de eerste is rekken. Dus die verlenging is sowieso binnen. Maar nu zit er van de wichtigste vrije worp uit zijn carrière van dit seizoen. Is hij rekken, dan komt er een tweede wedstrijd. Ga er maar aan staan. Todd Brown. Alles of niks. En het wordt alles. Aris ontsnapt in de allerlaatste seconde. En sleept een tweede wedstrijd uit het vuur. Het was echt gek huis. Natuurlijk zaten we met z'n allen te knijpen op de bank. We hadden elkaar vastgehouden. We gingen bidden. We zeiden alsjeblieft laat tot ons seizoen redden eigenlijk. Want het was natuurlijk do or die. En hij heeft ze beide benut. En ons seizoen daarmee gered. Dus het was natuurlijk super spannend. En gelukkig is het goed uitgepakt voor ons.